vind het bezwaarlijk dat u nu in deze vlag hier gaat staan. Ik heb het reglement van orde erop nagelezen. En ik zag daar nergens staan dat je niet met een blouse in de kleuren rood, groen, wit en zwart een bijdrage zou mogen uitspreken vandaag. Nee, zo staat het er inderdaad niet in. Maar ja, het is de goede gewoonte dat mensen hier gewoon, dat het gebouw neutraal is en dat de mensen ook neutraal zijn. Oh, mevrouw Ouwehand, om echt even van garderobe te wisselen, want ik vind het heel vervelend. Voorzitter, wel deze